Name something you do when you are naked and home alone. Play with myself. Hoe nemen ze jou in Finwoorden? TikTok ook maar. Ja, net alleen in Finwoorden, hè. Heel TikTok neemt me zo. Dus dat is best wel grappig. Wat is TikTok? Nou ja, dat is een platform en daar kun je gewoon, ja, daar kun je leuke filmpjes maken, heel kwarte filmpjes. Nou, dan kun je zelf, ja, eigenlijk een licht toneelstukje op maken, zeg maar. Je mag 3 keer raden wie ik ben. Een repelsteeltje? Nou ja, en dan kun je dus live en dan kun je echt met mensen kletsen. Goeie. Goeie. Waar je nou aan het filmen? Ik ben aan het filmen. Nou, waar ik? Ik ben Remy uit Finwoorden. En wie zitten op TikTok en wie hier maar betocht, die moeten maar even live in de wielen halen. Nou, wij ben van hier. Oh, nou hartstikke leuk. En wat doe je dan als je live gaat op TikTok? Nou ja, ik had er dan meestal een muziekje bij. Nou, en we praten wat en de kist mensen in de gast live ha. Nou, en dan klets mij me kwijt. Ja, zo ben ik. Ik ben een praatgraag. Ik ben altijd aan het praten en aan het kwijtje. Ja. Had dat ik altijd al zo wist? Ja, ja. Ja, de meesten maar altijd tegen me zeggen, had die nou eens 4 minuten stil, want ik ben altijd aan het praten. En in mijn live doen ze wel eens toneelstukjes en zo. Dat is ook een ding. En wij mooien van een jongen even mooi zijn. Jazeker. Dat is alleen maar leuk. Hey, Jeffrey! Jazeker, Marianne. Met jou ook? Hey, Tibor! Ik wil natuurlijk wel even wat mensen in de gastlijf hebben nu, hè? En hoeveel zitten jou op TikTok? Nou, over het algemeen elke jongen wel. En dan tussen heel enkel middags nog heel kwart even. Nou, in het weekend wel wat vaker vanzelf. En dan doe ik wel eens even koffie drinken, maar ja, als in de live mee horen. Dus dat ken ik nog. Hallo. Hoi. Dat zijn we al. Hey. En Rima? Ja? Dat zijn we ook nog vergeten. Wil je me even 1 keer doen? Mary Boy Child Christmas. Ja. Oh jee. Moet ik ook nog zingen voor op Friesland? Ja. Nou, ik weet niet of ik dat wel durf, hoor. Helpt TikTok echt bij je sociale contacten, wat dat dan is? Ja, vind ik wel. Ik ga wel echt vrienden krijgen, dat trouw ik. Ja. Dus dat is wel heel leuk. Ja. En win je direct wel nooit op ziek? Of? Nee, net bewust. Nee, dat net. Ja, maar het is altijd leuk als je contacten krijgt vanzelf. Maar het is net zo dat je hier een soort van isoleert in Finwoorden ziet. Nee, absoluut net. Nee, hè, absoluut net. Dat ik doe het gewoon echt voor de gezelligheid. Omdat ik graag kwijtje, maar nou ja, ik zit hier thuis alleen nog, hè, maar de band ben al uit huis. En dan is het wel leuk als ze op die manier toch even wat meer kletsen is natuurlijk. If I will tell you how much you mean to me, I think you wouldn't understand it. So I waited until this day comes and you will understand it. Maar nee, ik doe het net omdat ik alleenig of eenzaam ben, absoluut net, nee. Maar ik denk wel dat het wel een platform is. Met mensen die zich echt alleenig voelen, die direct leuke contacten krijgen kennen. Zo is het wel, ja. Maar als ik jou zei, ja, dan had het je wel weer wat meer gezelligheid in je leven gebracht. Ja, vind ik wel, ja, absoluut. Kiss me goodbye. Mooi, Riem. Houdoe en bedankt. Houdoe en bedankt. Mooi, Riem. Dank u. Ja.